vermoedelijk. Je bent vermoedelijk. Ik weet niet hoe jij het doet, maar je bent vermoedelijk. La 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 la. La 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 la. Kom niet op, hè? Kom niet op. Die moet deze nog. Je bent vermoedelijk. Je bent vermoedelijk. Ik weet niet hoe jij het doet, maar je bent vermoedelijk. Oh, nou, kom op, Nou, lekker. Gaan we snel bij je zus doen. Gaan we snel bij je zus doen. Moet ik het tweeën gaan zien op de groep? Je bent vermoedelijk. Je bent vermoedelijk. Ik weet niet hoe jij het doet, maar je bent vermoedelijk. Laat dat niet in jou gaan. Het is wat dat je het doet dus naar je Maar dan ben je soms vermoeden, het geld voor die staat, toch ben ik jou eens lekker. Die is wel lekker. Applaus voor jezelf. Dankjewel, Angela. Kijk, ik ben natuurlijk al vaak hier al in Eindhoven geweest, maar ik ken hier eigenlijk niemand, behalve ik hier Jorin. Ik heb een vraag over Angela, jullie kennen haar natuurlijk allemaal. Het leukste antwoord is ja, liever niet nee. Kan Angela zingen? Ja. Zeg het ook, ja? Is dit de beste van de Eindhovense Dirkbladvereniging? Angela, dan mag ik bij jou vragen. Zou jij misschien volgende nummer 5 willen zingen en dansen? Ja, dat doet ze. Dan ben ik als interview, dan moet ik iemand anders gaan zoeken. Zou ik hier Angela, mijn naam is Ronnie Raaktal. Ik ga met Angela zo dadelijk zingen. We beginnen met 4 coupletten, daarna komt er een refrein. Als het refrein komt, pak ik de linkerhand van Angela en dan gaan we met z'n tweeën dansen. Ik pak je linkerhand. Ik pak je linkerhand en je rechterhand. Je moet hier wat stellingen maken voor de gemeenteraad, dat je niet weet wel op je linkerweg gaat stellen. We gaan draaien deze kant op en we gaan dansen. 1, 2, 3, 4 en draaien. 2, 3, 4 en 1, 2, 3, 4 en draaien. 2, 3, 4. Goed. Nou, ik ben aan van jou. Gaan we dit met z'n tweeën doen. Iedereen neemt. Iedereen gaat meedoen. Allemaal gezicht in die Bavaria zit daar al bij de kathedralen. We beginnen slow motion. En ik wil graag zien dat al die loopbakgatten achter elkaar door in vermogen. 1, 2, 3, 4. En draai. 2, 3, 4. En 1, 2, 3, 4. En draai. 2, 3, 4. En oké, goed zo. Het gaat lukken. Zo naar buiten. Waar jij kent van mee. Ja, dat was ja, ik heb een goed idee. Ik loop zo naar buiten, maar jij kent het van mee. Jouw vriend is gekomen, die ik kan niet. Van